Het is gewoon een topfirma. Wij hebben het gevoel dat de mensen van Teunis Fastfood echt wel naast ons staan en met ons meedenken. Wij voelen ons echt wel gesteund en bijgestaan in heel het verloop van de onderhandelingen. Zowel voor de verkoop als voor de aankoop. Er is heel veel openheid, communicatie. Ja, mijn vrouw heeft alles geregeld met Inge en met Nicola. Dat ging heel vlot. Er waren eigenlijk voor ons geen zorgen of geen problemen die dat wij zelf moesten oplossen. Er werd aan ons gevraagd wat dat wij hadden van documenten. Die werden geïnventariseerd en al de rest werd door hen aangevuld in de mate dat dat nodig was. Zeker wel. Ik denk dat er ook geen betere reclame kan zijn dan van mensen zelf. Die in allebei de schoenen hebben gestaan, zowel als koper als verkoper. De rustige, amabele manier van omgaan, heel fijn om samen met die mensen te werken.